Je mag ook een beetje bij mij in de lift zijn. Dan breng ik je gewoon even een schip onder. Ja. Het is om 6:30, moet je 5:30 hebben. Oeh, zie je weer. Maar waar moet je vandaan komen? Gewoon, ik moet naar Griekenland. Wacht, maar waar moet je? Ja, hier. Hier? Watergraafsmeer. Oké. Okay. Ja, maar hij is al begonnen trouwens hoor. Zijn we bezig al? Nou, oké, okay. Goedenavond allemaal. We hadden even overleg over, ik moet vannacht naar Schiphol. En nou, dat komt allemaal goed, maar Stekel die bood mij aan om bij hem in de bedstee te kruipen. Dat, daar zullen we u niet, verder niet mee vermoeien. Goedenavond allemaal, topnames. Iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab in Amsterdam. Wie spreken we vandaag? John, jij bent van Publicism. Ja. Wat doen jullie? Publicism is een start-up. Een social enterprise, zo noemen we het. Ik doe dat samen met drie andere partners. Pieter Haasnoot, Annemieke Teunen en Martijn Eindhoven. Wat we doen is, eigenlijk zijn we een start-up die de volgende hypothese probeert te raken. In hoeverre kan blockchain technologie de vrije pers helpen? En wat is het antwoord op die vraag? Nou, we zijn bijna hebben we onze of concept, dus POC. We zijn vorig jaar begonnen. En antwoord te geven op je vraag. We zijn er nog niet. Nou, begin even met het probleem anders beginnen. Dan komen we daarna bij de oplossing. Okay. Want wat is het probleem? Het probleem is, vrije pers staat onder druk. We hebben, als je kijkt naar wereldwijd, dan leven wij nog in een fantastische aantal paar landen. Waar vrije pers ogenschijnlijk niet onder druk staat, maar in de rest van de wereld wel. Ik zeg ook ogenschijnlijk, daar kom ik straks wel even op. En daar heeft een aantal oorzaken. Eentje is de businessmodel waar de vrije pers mede van teert, die is gebroken. Dus dan heb je het over de kranten, digitaal en uiteindelijk gaan heel veel van die advertentiegelden gaan naar de twee grotere jongens. Dus ja. Dat noemen ze wel bijna een duopolie. Google en Facebook. Precies, dankjewel. Ander aspect is, algoritmes bepalen op dit moment bijna wat voor nieuws jij en ik gaan zien. Omdat we natuurlijk allemaal op die Google en via Facebook uiteindelijk dit soort informatie tot ons krijgen. En een andere deel waarom vrije pers onder druk staat, heeft te maken met nostalgia, zoals we dat noemen. En dat komt eigenlijk op neer dat de pers overwegend, niet om te generaliseren, ook nog een beetje lui is. Wat bedoel je daarmee? Nou, denk maar aan... bedoel je dan zelfcensuur of dat soort dingen? Dat mensen... Nou ja, ik denk dat diversiteit, hè, kom die toch om de hoek kijken jongens. Ik zou het iets later, maar ik begin nu om meteen. Gewoon gelijk binnen. Ja. Nou ja, weet je, als je kijkt naar verschillende perspectieven die je eigenlijk zou moeten hebben om tot datzelfde of nieuws of achtergrond zou moeten komen. Ja, die ontbreekt wel bij onze nationale pers. En dat heeft ook een beetje te maken met... Dan heb je puur over de Nederlandse situatie. Nederlandse situatie nu, maar wij staan er niet alleen in. Ja. En als je, een heel simpel voorbeeld, als wij, ons nieuws is voornamelijk bekeken vanuit de westerse blik. Bij ons zien vliegtuigen opstijgen, bommetjes vallen, et cetera. Maar die andere kant, zeg maar, de andere perspectief, daar lees je niet zoveel over. Ja. En het is net zo belangrijk, en dat is uiteindelijk ook heel erg belangrijk om een goed blik te krijgen. Goed, je noemt een aantal manieren waarop de pers onder druk staat. Kunnen we straks nog dieper op ingaan hoor, maar je hebt... Nee. Weet je hebt landen waar gewoon geen persvrijheid is, journalisten die vervolgd worden, juist. Publicaties die gestopt absoluut. Worden, veiligheid, et cetera. Ja. Tot en met de Nederlandse relatieve luxe, maar waar we natuurlijk allerlei vormen van zelfcensuur hebben, eenzijdigheid, noem maar op. En dan gaat de blockchain dat oplossen. En dat snap ik echt niet. Dat snap je niet. Okay. Nee, nog niet. Daarom mogen we wat vertellen. Nee, maar echt, hoe gaan jullie dat oplossen? Nou, het leuke was, vorig jaar hadden we eigenlijk met z'n vieren bedacht van, oké, want ons startpunt is niet technologie. Ons startpunt is eigenlijk vaststellen dat dit een van de problemen is. Ja. En we zagen ontwikkelingen op het gebied van blockchain. Nou, een decentraal distributiesysteem, om het zo maar te noemen. En in hoeverre zou een netwerk daar nou een belangrijke rol in kunnen spelen? Dus wij dachten van, dat is fantastisch. Dat betekent te wezen dat er nu niet meer een centrale organisatie, want we hebben het eigenlijk over macht, een centrale organisatie bepaalt
wat voor nieuws er uiteindelijk tot ons naar gekomen. Nou, hoe mooi zou dat zijn als een systeem dat zou kunnen oplossen? Dus daar wij spreken dat die regels die je nu in een redactie eigenlijk mm-hmm. lokaal spreekt, of die journalistieke regels, of dat we nou met fact-checking hebben, of dat we het, we kunnen heel breed gaan, dat in een zeg maar decentraal distributiesysteem wordt geborgen. Nou, dat zou een mooi aspect zijn. Dat zou fantastisch zijn. En als jij in een we hadden het net over dat er best veel landen het vrije pers zwaar onder druk staat. Nou, hoe mooi zou het zijn als je daar geanonimiseerd of gepseudonymiseerd, bij wijze van spreken, kan publiceren. Nou, dan moet je natuurlijk ook een aantal randvoorwaarden voor doen. Want blockchain, echt content op een blockchain, dat is niet wat er gebeurt. Moesten wij ook natuurlijk zelf achterkomen. Maar, en het zou ook nog eens mooi zijn als je ook nog eens betaald zou worden. Nou, fink. Nou, zo naïef zijn we eigenlijk begonnen. Dat is wel heerlijk. Beginnen met een soort grote ambitie. Ja. En vervolgens zeggen we deze technologie. En wat we vervolgens hebben gedaan is, zijn we eigenlijk gaan goochelen. Ja, ja. We hebben die goochel gebruikt. En dan kwamen we eigenlijk een paar partijen tegen. Dit was vorig jaar, april hadden we het over. En toen zagen we een partij als Decent. En die hadden zo'n belofte van, hey, wij, bij ons kan je op blockchain content distribueren. En wij hadden zoiets van, dat is fantastisch. Want en hun call-out was van, oké, wij zoeken naar partners. Dus wij dachten van, nou, dat is fantastisch, het kan. Wij moeten alleen maar zorgen dat een journalist, geanonimiseerd of pseudonymiseerd. Natuurlijk, ik kom ook een stukje de kaart bekijken, dat onderschat ik niet. Maar goed, laat ons nou maar heel erg naïef zitten in die belofte. En we kwamen eigenlijk, en op basis daarvan zijn we met dat idee, zijn we naar het Stimuleringsfonds van de Journalistiek, zijn we gaan pitchen. Van, yep. In hoeverre zou dat, als we dit zouden kunnen gebruiken, zouden we dan daar geld voor mogen krijgen? Nou, heb je 50.000 euro subsidie gekregen? En, hartstikke mooi. Ja, dat is heel erg mooi. En dan begint het feest. Want dan ga je natuurlijk hele calls met Zwitserland, want daar zat Decent. Hele gesprekken. En vervolgens kom je eigenlijk achter dat zij eigenlijk hun nadruk ligt op het organiseren uiteindelijk van een soort ICO. Heel veel geld uiteindelijk, heel veel gebruikers. En dan geld erin pompen en dan dat het meerwaarde dan oplevert. En dan, zeg maar waar bijna al die beursgangen maar dan op cryptocurrency eigenlijk voor staan. En wij hadden voor onszelf, als die dan wegvalt, wat dan? Toen hebben we een technisch onderzoek, toen hebben we een aantal hackers. Want wij hadden natuurlijk die belofte, toen hebben we een paar specialisten gesproken. Ja, want jullie zijn zelf geen blockchain experts, hè? Nou, we hebben één, onze vierde partner, is een data-analyst. Dus die heeft zich wel in verdiept. Ja. Om het zo maar te zeggen. En wij, ik ben geen blockchain-expert. En jullie denken vanuit de oplossing. Ja. En jullie zijn geen technoot. Nee. Dat is wel 100%, daarom zei ik al, ambitie. Ja. Ja, dat vind ik ook heerlijk. Want daar komt het punt. Wij hebben zeg maar techneuten gevraagd van, als we nou deze systematiek, wij willen die vrije pers helpen. We willen pseudoniem geanonimiseerd, decentraal distributiesysteem. Het moet veilig zijn en we willen ook nog betaald worden. Kunnen jullie daar even een analyse op loslaten en welke systemen zouden we moeten gebruiken? En waar komen de techneuten werken? Moet je Tor gebruiken. Dan kan je geanonimiseerd, pseudonymiseerd. En volgens heb je liever een peer-to-peer. Waarom zou je nou blockchain gebruiken? En dan merk je ineens dat de techneut die denkt, dit is het. Until it's proven otherwise, dan blijft dit het systeem. Want die dacht alleen maar puur nog in het systeem van een bitcoin. Wat nog de enige systeem, zeg maar, de enige blockchain is wat echt een proven technology is. Ja, maar ik heb het ook vaak een beetje in alle eerlijkheid. Hè? Kijk, we hebben hier denk ik, hoeveel mensen, we hebben inmiddels 10, 15 mensen hier aan tafel gehad die iets met de blockchain doen. Weet je wel, van... Je kan het niet reproduceren. Nee, maar ik vind het zo lastig van die blockchain. En dat is ook een beetje de aanname die jullie doen. Dan gaan er aannames over tafel. Hè? Ja. Van, ja, de blockchain maakt het mogelijk om anoniem... dingen te doen. Ja. De blockchain maakt alles transparant. Maar goed, ga ik mijn verhaal even afmaken. Maar als ik dan vervolgens doorvraag, weet je, aan de mensen die er echt verstand van hebben en die er bedrijven in aan het opzetten zijn, ik snap nog steeds niet echt hoe het werkt. Maar Roland, dat is, Roland, toch? Dat is helemaal niet zo erg. Moet je het niet, als je een start-up begint en je gaat subsidie aanvragen, dan moet je toch weten hoe dat werkt. Ja. Humor me. Dus vervolgens, want ik wil mijn verhaal graag afmaken. Dat wil iedereen hier. Dat is de reden waarom we uitnodigen. Dus, nou, we hebben die techneuten. En vervolgens zijn wat we hebben gedaan is... kijk, ik denk dat de discussie dus niet is of het zou kunnen werken. Ik denk dat we absoluut nog veel moeten doen op educatie.
Ik denk dat in hoeverre kan een netwerk, het fysiek, dat er een collectieve intelligentie ontstaat omdat je met elkaar werkt, daar geloof ik heel sterk in. Dat is, en blockchain zie ik niet meer dan een die daarin kan faciliteren. En ik denk dat als we het daarover hebben, dan is het niet meer zo ingewikkeld. Ik denk dat die hypothese die we hadden over in hoeverre blockchain journalistiek kan helpen, ik denk dat we daar al, we hebben best wel wat nu. Wij zijn nu zover dat we een aantal focusgroepen hebben gehad met journalisten. Journalisten zijn, we hebben een aantal correspondenten die in het buitenland zaten, hier in Nederland, die zelf al onder druk stonden, ook hier in Nederland. En we hebben het over journalisten met een vluchtelingenstatus, die ook hier in Nederland zijn. Interessant. En dat was reet interessant, vooral om uiteindelijk, het is mooi. Maak dan eens heel concreet, hoe kun je dit, nu hebben we een voorbeeld, een journalist met een vluchtelingenstatus. Ja. Kijk uit voor je iPad. Ja, precies. De rest is niet zo erg. De rest is niet zo erg, dat Johan, overleeft maar. Johan, ja, komt pas over een half uurtje bij Johan binnen. Even een doekje voor. Johan kijkt via internet en dan komt half minuutje later binnen. Die ervaart het nu nog niet. Maar oké, we maken het even concreet. Nee, maar even concreet. Die journalist met vluchtelingenstatus die zit hier. En hoe kun je die nou helpen met deze trouwens? Prachtig voorbeeld. Ja. Ik denk dat ik hem al redelijk scherp heb. Dankjewel. Ik denk dat we wel redelijk scherp hebben. Wat ons opviel. Dit was nou zo'n leuke sessie. Er waren 5 verschillende journalisten. 4 Nederlandse. En in dit geval, dus ik probeer even een situatie te schetsen. Hoe dan zo'n focusgroep daar uiteindelijk liep. En Chris, zo heette die journalist, die gaf het volgende. Die vertelde, die kwam uit Sudan. Ja. En het was wel leuk, als we het over blockchain hadden, hoeven we het hem niet uit te leggen. Dat was al 1. Die andere 4 moesten het wel uitleggen, die andere journalisten. Ja, het is hier, het is of je erin verdiept of niet, maar voor hem was het wel. En een van de concrete, liet een filmpje zien. En zij werken nu op dit moment met Facebook. Dus ze maken Facebookgroepen, zeker in dat soort, als je naar een land toe gaat als buitenlandse journalist, dan het eerste, dat heb ik ook geleerd, is uiteindelijk, kom je dan binnen die Facebookgroepen waar ze elkaar kunnen ontmoeten, zodat je mensen ontmoet die je kan vertrouwen. Nou, dus Chris vertelde uiteindelijk dat hij een filmpje had, die had hij ons gedeeld. Hij zei dat het filmpje wordt elke keer door een overheid eraf gehaald. Hoe kan dat nou? Het is toch Facebook, toch breed en et cetera. Maar blijkbaar lukt het hen om dat filmpje elke keer eraf te halen. Dus wat hun probleem was, hoe kan ik nou voor zorgen dat dat filmpje niet verdwijnt? Dat was 1. Waarom? Dat filmpje zat er heel veel bewijs in. Dat was, dat was een rebellenleider en we hadden het over de overheid in Soedan. En die hadden een afspraak met elkaar dat ze elkaar zouden ontmoeten. En vervolgens werden alle bodyguards van die man werden neergeschoten. En wij zien dat in beeld. We zien allemaal mensen met bloed en et cetera. Want het is eerst wat je daar aan zit te kijken. Denk van het zal wel een ongeluk zijn of wat dergelijke. Hij vertelt even die context. Nou, dat zegt weer heel veel over journalist. Dat het belangrijk is dat je die verhalen met die context gaat vertellen. Nou, dus de overheid heeft er baat bij om uiteindelijk te zorgen dat het filmpje niet komt. Nou, en ons idee is juist dat dat filmpje niet zomaar van het internet kan verdwijnen. Nou, dat is 1. En 2 is, als hij dan ook nog eens voor kan zorgen dat als dat filmpje met de context van het verhaal, dat hij daar ook nog eens voor betaald kan worden, nou, dan tikken we al best wel wat boxen. Nou, en dan zeggen we nu, daar hebben we andere systemen voor. En wat dergelijke. Maar goed, op zijn beurt in dit geval, hij heeft een wallet, hij heeft een blockchain, hij heeft een wallet, dus hij weet al hoe die uiteindelijk betaald moet worden in blockchain. 2 is, zijn behoefte is, ik merk dat ik op content zit, dat het ad hot property is. En eigenlijk wil ik het niet in mijn surroundings hebben. Maar ik wil ook niet dat het verdwijnt. En ik wil er wel naar kunnen verwijzen. Ja. En 3 is, als ik het verhaal wil ik er ook voor betaald worden. Maar goed, is het nou, als ik nou, luister, dus ik denk van oké, dat is mooi. Maar als je nu eens anders naar zou kunnen kijken. Zijn belang is anonimiteit. Kan het ook niet op een andere manier. Zijn belang is betaald worden. Kan het ook niet op een andere manier. Check, check, check. Ja, dat kan. Maar het punt is, we hebben nu een technologie die dat zou kunnen oplossen. En ik denk dat het is fantastisch als er een systeem zou zijn die daarin zou kunnen voorzien. Ja, absoluut. En dat is het. Absoluut. En daar zijn we het over eens. Maar dat is even om het scherp te hebben. Dan hebben we hem toch gewoon scherp. Ja. Want het punt is, dat was maar ook de techneut terug te komen op wat jij net al zei. De techneut zei, maar we hebben hier Tor en we hebben hier het systeem, dat systeem. Ja, dat is leuk. Ze zijn niet user-friendly. 1 van de grootste problemen. 2 is de mensen. Oké, laten we even aannemen dat je dit allemaal binnen de blockchain zou kunnen doen. Nou, ik snap dan nog steeds niet hoe dat dan precies werkt. En daar komen we straks nog even op terug. Je zei net, maar we zijn er nog niet helemaal. Wat kom je dan nu voor praktische belemmeringen tegen om dit idee, wat natuurlijk een hartstikke goed en prijzenswaardig uitgangspunt is, laten we dat even constateren. Ja. Waarom lukt dat nog niet? Nou,
we zitten nog in de ontwikkelingsfase. We zijn met service design bezig. Het zijn die hele simpele dingen van... ja, we zijn nog met UX bezig. We hebben behoorlijk wat gesprekken gehad. Oké, okay, maar het zijn dus, geen fundamentele problemen. Nee. Het is ook een keer constant. Je maakt continu keuzes. Ja. Oh, dan geef ik het een keer een signaal af, ja, als dat het beeld is. Nee, ja. Die hypothese die er is, kan blockchain journalistiek. Wat zijn jullie dan nu aan het bouwen? Wat? Nou, denk maar iets als een data wallet, om bijvoorbeeld te geven, waarin iemand zeg maar zichzelf aanmeldt en bij wijze van spreken dat hij dat anonimiseert of bij pseudonymiseert en dat hij er keuzes in kan maken waar hij wel of niet deelt. Ja. Nou, dat zijn allemaal afspraken die je met elkaar moet maken. Dat moet wel ontwikkeld worden. En dan heb ik het maar over één aspect. Heb ik het niet over, oké, hoe zit het nou met die journalistieke regels waar we het nou over hebben? Die zeg maar collectief daar afspraken zijn gemaakt, die collectief journalisten met elkaar afspreken. Hoe ga je dat dan echt? Dat zijn allemaal zaken die, waar we allemaal nog doorheen moeten om te zorgen dat we straks, nou, onze eerste fase is, zorgen dat er een workable demo is en dat er een dashboard ontstaat op basis van blockchain. Nou, dat gaat er volgende maand, over een maand wel zijn. Oké, okay, dat dashboard, ja, dat las ik ook in jullie de stukken terug. Ja. Wat is dat precies? Nou, hoe moet ik dat voor me zien? Wat zie je nou als jij ergens inlogt en dat je dan uiteindelijk ziet in hoeverre content geüpload is, dat je zelf hebt geüpload, dat je ziet waar die content naartoe is gegaan of het af is genomen. En dat is afhankelijk van de punten aankoppelen. Dus maar dat dashboard is bedoeld voor de individuele journalist, ja, die wil publiceren, ja, die dat via de blockchain gaat doen, ja, en die kan op zijn dashboard straks precies monitoren wat er met zijn content gebeurt. Precies, en dat, ja, okay, die transacties, ja, dat is eigenlijk waar die blockchain, waar we blockchain eigenlijk voornamelijk voor gebruiken, in hoeverre dat die transparante transacties, ja, dat je dat terug kan zien. Nou, ik denk dat... Maar vroeger, en hadden we het altijd over DRM, weet je nog, Stekel? Ja, Digital Rights Management. Ja, waarom zeg je vroeger? Dat is toch nog steeds zo? Ja, daarom, dat werkte toen namelijk ook niet. Ja, we hebben het er alleen niet meer over. Nee. Juist, dat is het. Maar dat wil niet zeggen dat het er niet meer is. Nee. Ik durf wel te zeggen, als je het over Spotify hebt. Maar laat hem nou ook even uitpraten, hij wil niet zeggen. Dat is waar ik gewoon... Weet je, ik zie nog steeds, als ik jou hoor, niet helemaal... Waar deze oplossing, zeg maar, waar het probleem van, bij deze oplossing hoort. Ik denk nog steeds van, ja, geld betalen... is al geregeld. Dat kan ook, weet je wel. Is dat zo? Laten, ja, we die nou even uitlichten. Als je alleen als een journalist bent. Weet je, ja, hebben het over. Dat is interessant. Ja, dat is wel leuk. Dit is perspectief hier. Maar als ik jou nou even vertel. Als jij nou uiteindelijk wel in die repress country zit. Nou, dat is best wel ingewikkeld om daar betaald te worden. Vooral met Amerikaanse betaalsystemen waar wij het nu over hebben. Ik bedoel, wij praten wel continu vanuit ons perspectief. Maar dan gaat het dus eigenlijk gewoon, kan je ook zeggen, gaat eigenlijk over de, niet over de blockchain, maar over de bitcoin. Nee, maar het gaat uiteindelijk om, ja, maar bitcoin is een reet interessante ontwikkeling. Want het gaat uiteindelijk om dat er geen centrale instantie meer is die ik morgen kan bepalen of dat eruit gaat. Ja. WikiLeaks is het mooiste voorbeeld. WikiLeaks kon je niet meer op doneren. Waarom niet? Omdat PayPal, uiteindelijk Amerikaans bedrijf. Ja. Oftewel, het zijn centrale systemen, ja, die bepalen of iets kan. Ja. Als wij weten dat wij nu geld die we over willen maken... Nou, weet jullie, als geen ander... Als je geld wil overmaken nu naar Japan, zijn er 4 banken die ertussen zitten. Hallo jongens, dit is wel de manier waarop, ja, ons systeem is gebouwd. Dat zou anders kunnen. Ja. Als ik jou vertel dat er nu al, via blockchain... dat er geld over wordt gemaakt naar een persoon... Zonder dat er een centrale... Ja. Nee, systeem, ik snap wel waar je heen wilt. Oh. We weten allemaal hoe de banken werken. Maar nou, toch ben ik heb het over kijkers nu. Nou, toch ben ik het ook wel met Erwin eens. Ik heb 5 jaar... Dat is niet altijd zo, hè? Nee, bijna nooit. Oh. Ik heb 5 jaar op het Afrikaanse continent gewerkt als journalist. Ja. Het hele continent overgereisd. Nou, fantastisch. In Afrika heb je op zich niet heel veel problemen met het betalen van geld en het transferen van fondsen. Heb je namelijk... Daar zijn ze groot in geworden in Somalië om dat te bedenken hoe je dat doet. Dat zijn allemaal kantoortjes zoals Western Union en andere aanbieders waarbij, ja, je, weet je wel, via vrienden en familie ergens, ja, geld kan storten. En dat, ja, wordt desnoods anoniem op een andere plek weer uitgekeerd. Nou, anoniem helemaal, maar ik snap wat je zegt. Ja, dus dat werkt al heel lang, informeel. Jongens. Ik heb net een voorbeeld gegeven van een journalist met vluchtelingenstatus die een probleem heeft om uitbetaald te worden. En dat is de reden waarom hij een Bitcoin wallet is. Hallo, let's face the music. Ja. Waar jij op doelt in een tijd dat misschien helemaal nog niet aan de hand was. Maar hij vindt het belangrijk dat hij te maken heeft met een decentraal systeem waar hij geld in heeft. En dat hij zelf kan bepalen wanneer hij dat geld toe-eigent. Ja.
die systeempjes en Penta waar jij het over hebt, dat naar mobiel gaat, zijn nog steeds centrale machtsstructuren die nog steeds kunnen bepalen of iets wel of niet gebeurt. Ja. En dit is de grootste verandering in mijn optiek, als blockchain believer, waar het echt om gaat. Die centrale machtsstructuren, die breek je af. Ja. Ja. Vind ik heel mooi. Nee, ook die betaling, maar hoe gaan we ervoor zorgen, want daar begint het denk ik bij. Van je hebt de schrijven van een stuk of de maken van een radioreportage of een videobericht of wat dan ook. Hoe gaan we ervoor zorgen dat die mensen zonder de structuren die er zijn, eigenlijk hun publiek ook vinden? En dat hoort dan natuurlijk. Dan hoort natuurlijk de afrekening bij, maar dat is eigenlijk een gevolg. Dat komt eigenlijk daarna pas, toch? Ja, dat zeg je heel goed. Dat komt daarna pas. Ja. Ik denk, onze stelling is niet of wij dat we geen gebruik maken van het internet. Maar het zit er voornamelijk in dat de verhalen die worden verteld, dat zij niet door centrale machtsstructuren kunnen bepaald worden of die betaald worden of die werkelijk de weg weten te vinden. En ja, maar dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Nee, het stomme is, dat kan nu al. En dat is de reden waarom, ik bedoel, Steam, het is een mooi voorbeeld, moet je maar even kijken. Het is een mooi voorbeeld, maar jongens, het is bijna een gamification vorm. Ja. Maar dat gebeurt al. Weet je, ik ben, toen wij begonnen, hadden we het over misschien 4 systeempjes. Nu zijn het er al een stuk of 40 of 50. Het zullen er veel meer zijn. Ja. Maar nog even van mij heel concreet. Hè? Jij zat in Zuid-Soedan, ben ik veel geweest. Jouw John. Ja, ik had het over Chris, zo heet hij. Of Chris. Ja. Die heeft een filmpje gemaakt wat gewoon nieuwswaardig is. Je hebt een mooie reportage ergens gemaakt. Het was eigenlijk gewoon een filmpje met een telefoon opgenomen. Okay. Maar goed, relevant. Hij maakt het meest relevant. Hoe gaat dat dan in zijn werk als hij dat via jullie platform straks zou willen publiceren? Nou, weet je wat? Hij zou dat filmpje via mobiel of via een fysieke computer kunnen uploaden. Naar jullie platform? Naar het platform. Ons platform, precies. En het mooie daarin is... Dan kan hij kiezen anoniem of onder pseudoniem of onder mijn eigen naam. Ja, zeg heel goed. Ja? En vervolgens gaat, zeg maar, dat filmpje gaat dan naar een peer-to-peer server, dus niet naar onze blockchain. De blockchain registreert dat. Ja, die registreert de transactie. Ja, precies. Hij krijgt een hash terug. Ja. Daar gaan we straks allemaal vormen voor vinden om te zorgen dat... Pardon, dat makkelijker wordt, zodat je het meer herkent. En vervolgens is het in ons systeem gesecured. Ja, en waar wordt het dan gepubliceerd? Ja, kijk, en dat is deel 2 waar we het over hebben. Nu op dit moment hebben we nog geen aansluiting met de bestaande mediapartijen die ook aan kunnen sluiten aan ons systeem. Ja. Dus 1 is rechtenbeheer, zou je kunnen zeggen. Ja, dat is waar je maar je wordt ook een soort Wij zijn dan niet het persbureau, dat zijn de journalisten. Want in principe, wij bepalen niet... Wij faciliteren enkel. Het is heel grappig. Het is een decentraal distributiesysteem. Dat blijft ook zo ingewikkeld. Want het is niet zo dat ik op een knop druk en dat het uiteindelijk dan... Nee, maar er ontstaat wel een soort marktplaats van journalistieke producten... die mensen kunnen kopen, consumeren, micropayments. Dat zeg je heel goed. Een van de grootste... wel op 3 niveaus willen daarin werken. En dat zijn dan van een soort free press bond. Lees, ik wil uiteindelijk de vrije pers helpen. Dan ben ik best bereid om daar geld voor te betalen. Maar dat kan uiteindelijk naar platform, maar kan op topic niveau. Nou, dus dat kan natuurlijk op individueel niveau. Ik zou ook gewoon die journalist, omdat ik wel geïnteresseerd ben, of juist op dat alias of op die, omdat ik wel geïnteresseerd ben in zijn content. En dit, ik zeg al, we zijn nu nog met de POC bezig. Ja. Dat is een proof of concept in de bullshit bingo. Oké, okay. Die hebben we binnen hier. Vind je dat een bullshit bingo? Nou, we moeten altijd proberen uit te leggen. Maar als je een bullshit bingo zegt, dan leg je het dan niet meer uit. Nee, vind ik wel. dan blijf je toch een beetje zuur hoor, jongens. Dan moeten jullie toch een beetje veranderen in format. Ja, we krijgen het. Okay, shit. Als krijg je dat hele wording van old man, dat is zo jammer. Ja. Want ik weet zeker, jong uit hart, hè, daar gaat het om. Ja, maar even daar, steken, want ik wil graag met jou even het onderwerp wat jij aan het begin al aansneed nog wel even over hebben voordat we ons half uurtje... Jij zei een half uur is lang, hè? Na het half uurtje gaan we nog maar 5 minuten hebben volgens mij. Maar ik heb het niet bijgehouden, maar... Kijk even hoe laat het is op je klokje. Ja. Maar jij zei van, ik wil het ook... Weet je wel, dit is een belangrijk onderwerp, maar diversiteit wil ik ook graag even over hebben. Nou
Nou ja, goed, ik vind dat als ik hier ben en ik ben een pleitbezorger als het gaat over diversiteit binnen de journalistiek of binnen de media, om een breed zin te zien, daar heb ik best wel wat artikeltjes over geschreven, vind ik het ook belangrijk om dit ook te uiten. Ja. Ik zit in het bestuur van onder andere Phoenix, in G4, ja. Ik vind het heel belangrijk. Ik heb ooit een stuk geschreven, al ging het over, nou ja, in hoeverre, als wij morgen willen weten wat de best bekeken zender is van Amsterdam, dan komen we daar niet achter, omdat we dat uiteindelijk gewoon keihard niet meten. Maar het interessante is dat we hier een hele diverse stad hebben, die ook een bepaald mediagebruik hebben op een of andere manier, ja, dan missen we dat stukje. Ja. Nou, en het tweede is, als we het over journalistieke berichtgeving hebben, nou, dat heb ik net in het begin al uitgelegd, dan vind ik dat we te weinig kijken van verschillende perspectieven. Ik denk dat dat alleen maar de kwaliteit van de journalistiek te goede zou komen. En dat stukje wat ik jammer vind, ook als echt media gebruiken. Ja. Maar goed, helemaal eens. Ik was vorige week bij de School van Journalistiek in Utrecht. Ja. En, toen viel je wat op. Nou, het grap, nou weet je wat me opviel? Dat was, viel me heel veel op. Maar ik zat daar met iemand te praten. Ja. En ik zag daar drie meisjes met hoofddoeken langslopen. Ik dacht, hey, wat leuk. Ja. Dus ik dacht, die zitten op school van journalistiek. Dat was niet zo, want er zit ook namelijk de fysiotherapieopleiding. Ja, precies. Ja, dat klopt. Maar goed, laat ik zo zeggen. Ik daarvoor had een sessie gehad. Wat je zegt, helemaal wit publiek. Ja. En ik dacht nu van, hey, wat leuk. Is er ook een heel ander publiek wat in de journalistiek geïnteresseerd is. Ja. Oh, daar zeg je iets heel belangrijks. Geïnteresseerd is verkeerde woord. Maar dit is precies waar het om gaat. Ja. Ik bedoel, er is een nieuwe opleiding, een week van 6 jaar, 7 jaar geleden, ooit is opnieuw verpakt. Ja. En dat is media informatie management. Vroeger boekhandel en uitgeverij aan de Hogeschool van Amsterdam. Ja. Nou, en het interessante daaraan is, daar zie je wel heel veel kleur. Cameo's, ja, die waren bij de Hogeschool van Journalistiek, was dat not done. Ja. Daar wel, en dat zien we ook bij andere hogescholen. Ja, ja. En ik kan je vertellen, daar zie je wel kleur. De discussie die ik regelmatig heb. Weet je wat ik denk ik ook ben wel. Bijna klaar. Dus de discussie die ik regelmatig heb met hoofdredacteuren, et cetera. Ja, ze zijn er niet. En het eerste voorbeeld wat ik geef, ik zie ze niet op de Hogeschool voor Journalistiek. I got news for you. Ze zitten allemaal op verschillende plekken. En uiteindelijk gaat het ook voor een stukje herkenning. Ja. En dat is een stukje wat ik dus niet zie op de Hogeschool voor Journalistiek. Nee. Werk ligt er eigenlijk bij hun om daar meer mee te doen. Ja. Want het is wel een behoefte. Ze zijn allemaal media aan maken. Understatement. Laten we eerlijk zijn. Het is voor de coherentie of de samenhang in de samenleving natuurlijk cruciaal dat dit gebeurt. En jouw punt, ze maken allemaal media. Ja. Ze zijn allemaal aan het vloggen. Ze zitten allemaal op YouTube. Ja. Vandaar, ik heb heel veel respect voor wat het AD heeft gedaan om deze... Om een stap te maken. Een stap te zetten. En dan kun je zeggen, kun je van die jongen vinden wat je wilde. Gaat het helemaal niet om. Maar, weet je, durf eens wat. Ja. Ja. Nou ja, waar ik wel geneigd ben om die diversiteitsdiscussie altijd wat breder te trekken. Want, dat is, tuurlijk. Nou ja, het gaat niet alleen natuurlijk om kleuren. Oh, het gaat niet over culturele diversiteit, het gaat ook over gender. Ik bedoel, het gaat over disability, Journalistiek LGBT. Is natuurlijk helemaal verworden tot een hobby. Nou, een hobby klinkt heel denigrerend, maar... Ik kan zeggen, jullie horen ook tot die groep. Ja, maar daarom mag ik het zeggen. Nee, dan mag iedereen mag wat ze zeggen. Van goed opgeleid, liberaal, blank Nederland. Dat is toch wat wit het is? Wit Nederland. Ja. Ja, dat is toch wat het is? Ja, dat is gegeven. Ja. Alleen, dat is ook wat ik zo jammer vind. Ja. Want ik denk namelijk, ik vind Correspondent een heel mooi voorbeeld. Ik weet niet of jullie bekend zijn met de Correspondent case. Ja, niks. Ja, natuurlijk. Ja, we kennen de correspondent, maar ik weet niet welke correspondent. Nou, we hebben ze hier ook allemaal aan tafel gehad. Ja. Dus, nou, het interessante is, en dat is een verhaal die misschien wat minder wordt verteld, is, ze hadden zich kwetsbaar opgesteld. Ze hadden haar aangegeven, luister, wij zijn ons bewust, we zijn op de grachtengordel, heel gechargeerd, we zijn wit. En we willen eigenlijk, we hebben twee posities en we willen daar wat meer kleur in. En ze hebben, doordat zij zich kwetsbaar hebben opgesteld, zijn er heel veel mensen geweest die het zoiets van, nee. Maar wacht even, dat vind ik wel interessant, want het was niet één, het waren twee posities. Mm-hmm. Twee, ze hadden zich kwetsbaar opgesteld en heel erg duidelijk aangegeven van, nou oké, okay, wij willen veranderen. En vervolgens, de case is dat er 300 mensen zich hebben aangemeld. En vervolgens, ik vertel die case bij, ik was mee vorig jaar met de persreis van de persgroep. En ik mocht het verhaal als enige van 180 man, als enige zwarte uiteindelijk daar gaan vertellen. Ja. Ook wel een leuke side note. En hier komen we dan naartoe. De hoofdredacteur komt naar me toe en zegt van ja, dat was inderdaad wel een fantastische case. Maar ze zijn niet bereid om hun data met ons te delen. En terwijl ik weer denk, je bent een fucking Volkskrant. Je bent groot. Jij, als jij dit doet, dan weet ik zeker dat je misschien nog veel meer bereik weet geven. Dit is een digitale initiatief. Dus en mijn punt wat ik wil maken is, het is niet de vraag of ze er niet zijn. Het is niet de vraag of er geen interesse is. Het heeft er eigenlijk meer mee te vragen. De vraag die je zelf moet stellen is, ben je bereid als organisatie, weet je, wil je wel echt wel veranderen?
Ja. En dat zit hem niet in symptomen. Af en toe een column, af en toe is dat. Maar echt hebben we het over personeelsbeleid. Ja. Goed. Waarvan acte? Ik denk dat we het er hardgrondig over eens zijn. Nou, fijn. Ja, absoluut. Ja, ja. Ons half uur zonder. Ja, half uur. Dat is dan wel weer het ding, weet je. Daar zijn we dan wel weer streng in aan het eind van de rit. Hey, wij wensen jullie, want je doet dit niet alleen, met Publicis een ongelooflijk veel succes. Ik vind het een prijzenswaardig initiatief. Dankjewel. En hou ons op de hoogte. Ja. Zodra er iets gelanceerd wordt, besteden we daar... Ik hoop dat ik een keertje terug mag komen. Ja, dan kom ik graag. Heel graag, heel graag, okay. Want we maken even vervolgverhalen. Dus, super. Oké, Stekel, we bedanken zoals altijd. PQR voor de hosting van de website. Bier & Co. voor de biertjes. Hey, vandaag, man, dat is goed aan je gedacht, hè? Ja, ik heb... Sterke bieren meer. Ik had geklaagd bij Bier & Co. dat ik alleen maar speciaal biertjes kreeg met een alcoholpercentage van 1% of 10%. Dat ik hier altijd dronken naar huis ging. Ja. Nu heb ik eindelijk weer gewone lager. Vandaag een Brooklyn. Heerlijk. Lekker, hè? Heerlijk. Ik heb mannenliefde. Mannenliefde. Ja. Die ging bijna over je... Ging bijna hij over ging bijna, ja, ja, het was echt liefde. Ging net goed. Echt liefde. Maar hoe was hij? Ja, hij was echt goed te doen. Ja, goed te doen. Ja, nou, hij is ook best wel stevig, eerlijk zijn. Ik vind hem ook altijd heel erg lekker. Ik zit vandaag ook lekker op de Brooklyn Lager. Streamzilla uit Groningen. Zorg ervoor dat je iedere week live kunt meekijken. Freedom Lab. Van daaruit zenden we uit iedere dinsdag weer. Nog twee dinsdagen, Stekel. Ja, dan wordt het zomervakantie. Het zomervakantie en over twee weken dus. Over twee even dinsdagen. Noteren allemaal. Ja. Noteer hem eventjes, dat doen we met het publiek. Altijd de laatste uitzending. Later hoor je van ons nog waar je even kunt aanmelden. Maar dan, hopelijk zijn jullie er dan allemaal bij. En ook weer met biertjes, denk ik. En voordat we eruit gaan, nog één opmerking wie live zit te kijken. De hashtag van FMT, als je bij ons vragen wil stellen. Fast Moving Targets is FMT. En de hashtag van Follow the Money, waar vandaag nogal het een en ander speelt, dat is niet FMT, maar FTM. Ja. Dus probeer dat even uit elkaar te houden. Dan kunnen wij de vragen die voor ons bedoeld zijn er nog uitfilteren. En gaat alle opmerkingen die voor Follow the Money zijn bedoeld ook de goede kant op. Ja, dat is waarvoor hartelijk dank. Ook een mooi initiatief, natuurlijk. Ja. Oké, kijk je nu live, blijf kijken, want zo direct gaan we weer verder. Dankjewel. Dag. Hij kan verwijzen. Nee, maar hij is zo'n dyslectische als de persie. Nee, maar sowieso.